Geen grapjes meer verdragen, hoor. Ik kan allemaal geen grapjes meer verdragen. Dat doet 11 jaar, zei Martin. Oeh, dat is gevaarlijk. Majesteiten. Nee. Ja jongens, kom. Maar ja, ik hoop wel als je dadelijk hier weggaat, dat je allemaal een eigen jas met kunt nemen. Zijn dat ook niet klein? Ja, in plaats dat voor een stam wat appels zit. Leef vastenavond, vriend. Een speciaal welkom. Niet alleen aan al die prinsen, prinsessen, neuterknuppertjes en de ganse chipshop die vandaag weer met vastenavond hier is. Maar ook een speciaal woord van welkom voor onze oud-wethouder, Lex Stassen. Na 30 jaar is dat juweel herontdekt door de leuterkluppertjes. Hij swingde op die bühne daar bij Hotel Vonke als nooit te vuren en als Valkenbergen, enige groot Valkenbergse vertegenwoordiger is er uitgenodigd in de Zoomkoer. Niet om te doen wie het het, maar die van mij, die hadden een nieuwe hoort van gans Limburg ten geheuren te brengen. Ja, leefvlieg, er is maar één conclusie. Wethouders geven altijd gevoel aan de vastenavond. Houd dat vast. We beleven een historisch moment. De comeback van de zingende wethouders. Die laten zich nooit van de wies brengen. En dat is maar goed ook. Want leefvlieg, ik weet niet of je het gemerkt hebt, daar zit geen muziek meer in die middeltofielen. Er is echt geen fluit meer aan. We moeten al 2 jaar door met die geliende Oudberg. En als ze op slagers aankomt, dan is bij de middeltofiele Schraal Hans keukenmeester. Ermo Troef. Ze zijn gans de week kwijt. En de president Joop, de let sinds kort alleen nog maar op zijn veren. Gelukkig maar dat er muziek zit in ons college. Al hebben we 16 bui moeten kappen om dat zichtbaar te maken. We hebben onze Lex bereid gevonden. Ja, ik weet dat je jaloers zit dat Geer geen brandhout toes hebt afgeleverd gekregen. Maar dat kunnen we wel een openbare inschrijving. En ik denk dat chef Kleine door een veilingmeester zal zitten. We hebben onze Lex bereid gevonden ons opnieuw de weg te wijzen. En hierbij gesteund door Bob Heugen, Bob waar Hinks doet. Ja, daar, kom maar naar voren, gesteund door Bob Heugen, dat kent de mensen zingen. En daarmee hebben we dan bij de gemeente ook maar meteen een vaste aanstelling gegeven. Lex heeft voor ons 3 liedjes uit de ouddoos om de smaak te pakken te krijgen. En de oud-prinsen, daar zit je ze allemaal stoon, dat gele gevaar, die vormen het
achtergrondkoor. Een soort slavenkoor van het college met achtergrondkoor. En Leefluit, dat is ook al een primeur. Want normaal stonden ze gans voorop. Kunnen ze zien dat ze nooit station gewiks hebben. En mag ik nu een ovationeel applaus voor onze Lex, die ons de weg terugwies naar de toekomst. De mode die het vrede, dat algemeen bekend. De vrouw met al de vlotje bent. De man trekt zich van channerie, de horen doet de kop. Het geld aan de vlugge boete heen, geen aan de mode op. Ja, en die van mij, die heeft een nieuwe hoofd. Jongen, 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 wat schijnt met je god. Het is een man, kom, ze met het knal. Het is een kans op carnaval. En die van mij, die heeft een nieuwe hoofd. Jongen, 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 wat schijnt met je god. Het is een man, kom, ze met het knal. Het is een kans op carnaval. En die van mij, die heeft een nieuwe hoofd. Jongen, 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 wat schijnt met je god. Het is een man, kom, ze met het knal. Het is een kans op carnaval. En die van mij, die heeft een nieuwe hoofd. Jongen, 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 wat schijnt met je god. Het is een man, kom, ze met het knal. Het is een kans op carnaval. Hoela, hoela, hoppla, zo lekker in de bron. En loop maar langs de bloemen, het is toch zo met de zon. Ik vind het ook niet, zo maken we geen schrik. En hoela, hoela, hoppen, we zijn een smerring. Ja, hoela, hoela, hoppla, zo lekker in de bron. En loop maar langs de bloemen, het is toch zo met de zon. Ik vind het ook niet, zo maken we geen schrik. En hoela, hoela, hoppen, we zijn een smerring. Hou maar op dat drummerke, en toen ik dat straks zie, dan ben ik de allemaal lief. Hou maar op dat drummerke, vind ik dit dat straks zie, wel ik weet van niet. Mag ik de 5 tenoren op de bühne vragen? Ze zijn een beetje nerveus, ze hebben wankele knieën, ze weten niet zeker of ze het wel kennen. Maar ja, dat is in de politiek nog eens een vraag. Ik zou zeggen, kom op de bühne. Lex voorop, Bob erbij. Ja, wel Lex, speelt dat die wethouders op eigen bench staan, kijk maar naar de leuterkluppertjes dat ze 11 jaar voor de En maak zoals ik ik heb de carnaval in die stadje aan de grond. Wie scher aan al die gelukkig is mee Drie dagen lang, wonderen de hoop, jong en oud. Houden de vol, ik ben de carnaval in die stadje aan de grond.
carnaval. Aan de grond is aangetekend tegen het slopen van de brug, zouden we immers gevangen zijn dat we opschreven. Ze waren bang dat ze zelf de Henk uit de moer moesten steken, want die hebben ze in de tas, altijd en overal, let maar op. Maar ja, wie de meer te veel gaat, dat pas richtig fout als drinken wordt. Dan breekt de hel los. Laat dat maar aan ons carnavalscollege over. Want we hebben rood, geel en groen in ons van staan. Rood van de PvdA, groen van het CDA en dubbel geel van AB. Jan Canarie is rood. Ja, dat is straks. Maar voor wisselen ook van kleur, we zijn net toverballen. We hebben het ganse jaar de kolder in de kop. Want, leeflui, wij houden nu in zijn bulles om de brug te slopen voordat ze aan de andere kant is. Op verzoek van de rechter hebben we een scheefbrug over de geul neergelegd. Speciaal voor schuinsmarcheerders. Die de kolder in de kop en een stuk in de vod hebben. Oes college natuurlijk, voorop. Oes alwiever, erachteraan. Of is dat meer van hetzelfde? Dat moet ik toch eens aan Felix vragen. De Elfstedentocht leeflu ging alweer niet door. Daarmee hebben we besloten vanaf volgend jaar ons eigen Elfprinsentocht te organiseren. Daar kunnen we samen een chefschaats rijden. Chef Kleine kent dan werens de ijsvloer aanvegen. En dan verzuipt hij zijn kater ook niet in een glas water. Het jubileumjaar zit er weer op, leeflu. Och god, de chicste carnavalsociëteit van Limburg heeft zich weer van zijn beste kant laten zien. Alleen is de vraag, welke kant is dat? In ieder geval niet de onderkant. Die blijft stevast plekken. Ze zeggen dat ze met die gasten maar één kant op kent. En dat is regelrecht naar het buffet. Altijd en overal. Als college hebben we geen hoog patch op van die meerdere te vielen. Want die vrijgelen alleen maar over hun patje. Behalve de prins en zijn minister zijn ze niet onder één patch te vangen. We als college, we hebben geen patch op. Maar we hebben wel getronder. Altijd en overal. Ik ben blij. Waar ben je? Joep, wat brengt ze? Oh ja, kom even naar voren. Ja, dit is een product van onze succesvolle inburgering. Ik ben blij dat president Joop, de molenmaker van de Militaire vandaag, hier wat bios is. En een Hollander, dus een soortgenoot, al hem aan zijn veren willen zetten. Daar hoostte bij Joop niet aan te komen. Hij heeft dat wel met bulten, schrammen en een dikke naast moeten bekoupen. Maar ja, leeflu. Op de dameszitting is hij door de vrouwlu als eerste martelaar van de Militaire geknoeveld en geëerd. En nu maar hopen dat hij het volgend jaar weer zo'n Schelle Hollander tegenkomt. Leef vast zijn oversprong, mag ik het zeggen? Ja, ik mag het zeggen. De oud-prins hebben zich dit jaar van hun beste kant laten zien. Ex-prins Leon moest plaatsnemen in een houten beerton. Van boven ging het beer erin en aan de voorkant kwam het als gemeentepils weer naar buiten. Een teken dat de samenwerking van de gemeente met de Militaire echt de spui gaat te hoeden. Joep, als college zijn we het er niet gerust op dat alles wel goed komt. Want in de Bijbel staat geschreven, door dat gisteren niet te zeggen, dat bij het einde der tijden, op de dag des oordeels, de buk van de schuip gescheiden werden. Voor de buk is het hele vuur weggelakt.
voor ons als college gewoon die hemelpoort wagenwijd open. Want veel behoren bij de schuip. Altijd en overal. En trouwens, in ons college zijn er minstens 2 die zeggen, en als de nood aan de man is, laat voor ons overschrijven naar de spoednikkers, dan komen we tenminste nog in de 7e hemel terecht. Ja, leeflui, dit jaar is gans apart. President Job houdt het op de televisie. Heb je hem niet gezien op de televisie? Ze hebben dan nog zo dik gehaald, Job. Het is toch niet te geloven. Dan moeten we toch zorgen dat dat volgend jaar anders is. Hij heeft het op de tv over de jongste carnavalsociëteit van Valkenberg. Hou het. De Leuterklupperkes. Die houden ermee op. Leuterklupperkes. Na 11 jaar leeflu hebben ze eindelijk hun hoogtepunt bereikt. Dat schuift niet op, zou ik zeggen. Ze moeten nu toesblijven om de luiers van hun kroos te wassen. Anders kregen ze zelf de oren gewassen. Felix, wij hebben toes ook alweer voor het zeggen. Altijd en overal. Daar zit je er nu pas na 11 jaar achter. En dan bestempelt je dat ook nog als uw hoogtepunt. Schijnt toch goed? Ja. En dan zijn ze er ook nog groots op dat ze het volgend jaar in de kingeroptocht aan het handje mogen metlopen. Dan kreeg ik tranen van in mijn ogen. Nou, weer vroeger beter voor elkaar. Ik heb van opperklopper Felix begrepen dat je met van Grootvorst. Grootvorst. Ja, ik dacht al dat er een veel grotere carrière tegen moet ging. Mij zijn de lui op die we steken. Van Grootvorst Felix begrepen dat je mij al die kinderen met vastenavond het lees in de maag gesplitst. Oh, ik word er wel klaar voor gezien. Al die attributen. Daar kon ik alvast oefenen. Maar gelukkig los ik in de gezet, Felix, dat Geer niet serieus genomen wilt weren. Nou, Felix, dat is graag genuit. Zo, daar waren 4 als college al lang achter. Je hebt van de oud-prinsen de rode bok gekregen. Ja, kleurblind. Want wij houden het nu in zijn bulles en bij het eerste, het beste jubileum, de luier al in de ring te gooien. Misschien was de broenebok passender geweest. En we houden het in zijn bulles om 11 prinsen te hebben. En maar 1 lid van de raad van 11. De laatste is nog niet eens in trekken gekomen. Het leek wel uitverkoop. Daarom hebben we de damesdansgroep alvast binnengeschacht. Zo zijn we wel, hè. De toefje van de taart, het eerste in de zak van het college. Dan kunnen we allemaal naar hun piepen dansen. Dan vult Felix en de rest zich niet alleen voor. Dan begint ze 11 jaar geleden aan gaat. En op een gegeven moment denk ze wat ben ik aan begonnen. Maar ik moet zeggen, het wordt geweldig. Als ze met u in contact komt en ook die vonken, die parade, zitting, ja, dan komt ze binnen en dan loopt ze vol met dat richtige vastenavondsgevoel. En dat heb je op een fantastische manier vertolkt. En ik ben ervan overtuigd dat je niet alleen vol wordt, maar dat er ook in de optocht af en toe wel eens gaat scheiden kunt gewoon met die kinderen. Maar daarmee zijn we als collega ook de kortste niet. Daarmee hebben voor u, als je toch met die poet en een handje loopt, een reserveluier met bloempjes en in een envelopje drinkgeld voor de Leuterklupperkes. Alsjeblieft. Ja, want toen moet je alles inleveren. Schat ik.
Maar we zijn er wel een halleluja-stemming. Maar er wordt naar Valkenberg gekeken. Eerlijk gezegd met steeds meer jaloezie. Want in Maastricht die hebben een burgemeester, een of andere nazaat van Johnny Goes, wat weert. En in Valkenberg is allemaal aan de geul, wie de kleurige gemeenschap wie verzin, die heeft er aardig te kiek gezet. Hij dacht het zichzelf te kunnen permitteren. Hij moest gemeente weg te zitten als in de winter in een kerststal en in de zomer een fietsenparkeerplaats. Ja, het zit in Maastricht en er is schijnbaar toch nog hoog dat veel Red Bull voor hun naast hebben weggekaapt. En dat Maastricht sindsdien de parkeerplaats is van Valkenberg. Ja, en ik zal het zeggen, als Maastricht niet meer zo spannend is dat ze alleen nog maar over Maastricht het programma kunnen vullen, dan geeft dat ook te denken. Ja, dat ze over Valkenberg moesten. Ja, nee, maar je moet over Maastricht gaan. Maar ja, er is zo weinig over te zeggen. Ook zag onze Onno dat prins Jeroen er gekomen is dankzij de burgemeester. Ja, Onno, nu speelt ze echt op de man. Maar in feite klopt het ook gedeeltelijk althans. Want dat kan ik me nog goed herinneren. Maar van de andere kant, nummer 4 als Valkenbergens ene keer gaat over van Maastricht. Denk even aan al die dingen die ze van ons gepakt hebben. De horeca vakbeurs, de alles voor Eva, het proefdement, de Eurohal, weet ik niet wat allemaal, de TFAF. Ze hebben ons alles geklauwd. Nu nummer 4, ene keer gaat over. De tweeherigheid van Maastricht, dan zijn ze alweer jaloers en dan kloppen dat van niet. Nee, dat geeft me geleefd nu met de Winkbulen uit Heerlen. Want die zijn gans stil. Daar sluipt iedereen. Daar werkt niks aan nemens. Alleen het loonwerk. Maar ja, ik heb wel met hun te doen. Want bij de Winkbulen wijd leeft nu nog steeds in een ijskoude oostenwind. Iedereen heeft het op het reclamespotje van Volta Limburg kunnen zien. Zelfs het kunstgebed in het glaasje water ging ervan klapperen. Het is overigens het enige wat ze daar nog aan de gang kregen. Nee, geef me dan maar Valkenberg. Hier, Valkenberg aan de geul. Weer hebben het richtige carnaval gevuld. Valkenberg is hot. En als ze weer op dat oude wie verbalst is, dan voelt ze zich weer zo jong als nooit te vuren. Maar, leef nu, verkomen langzaam naar het punt wat git. Het is ieder jaar weer een groot risico. Als veer, als college dat voor Valkenberg stad en git, voor die 3 doldag de sleutel moeten afgeven. Achteraf hadden we dat eerder moeten doen, hadden we de schuld voor die bomenkap niet op zijn kap gekregen. Maar als de prins ook nog die eigen zoon is, dan is de ramp leeflijk niet te overzien. En een richtige kloon als plaatsvervanger. Daar wordt het er in ieder geval niet beter op, ik kan er niks aan doen. Jeroen de Hub zit met de paplepel binnengekregen. De kraamhulp kwam 30 jaar terug. Als ze dicht die bedjes zuiver gemaakt, dat doen we er nog wel even. Altijd op volle borst de slager van dat jaar. Kind, geer, wat ze want alleen als ze die het hebt gezien. Och, en dat spitste, die, ja, zo het samen zingen. Ja, van muziek, kom van door de ene keer. Kind,
gewascht, dat druipt nog steeds van die batsen van Talleen. En ik heb hem al die jaren voorgehouden dat hij niet te veel moest druimen, maar dat hij vooral scherp moest zijn. Altijd en overal. Zie ik me glets een televisie-interview, dan zei er dat pap van mij te hebben gezegd dat ik altijd scherp moest zijn. Altijd en overal. Maar ja, wie dan ook, het kent geen toeval dat ze jeurig wordt op ons alwieverbal. En het kan ook geen toeval zijn dat prins Jeroen regeert bij de Jokers in Venlo, bij de Flarissen in Geleen en bij de Buk van Valkenberg. Kijk, dat kunnen die Maastrichtenaren niet zeggen. Die zijn alleen met zichzelf bezig. Goed, Jeroen. De militafielen zijn op zoek naar iemand, want ik wil wel vertellen waarom ze die gekozen hebben, die met vol tabletten beer zich de pijn onder zijn kont vandaan kan trennen. Altijd en overal. Vroeger, ongelooflijk hè, maar gans vroeger, deden dat de oud-prinsen. Maar die zijn al op leeftijd. Daarom hebben ze die als marathonloper gevraagd een prins te worden. Maar eigenlijk, tel je zegeningen, die militafielen kunnen wel zelf het glaas vasthouden. Altijd en overal. Gelukkig hebben veerminister Dennis nog. De naam Dennis betekent God van de landbouw en van de vruchtbaarheid. Ja, je kunt tegen een kool stoven. En dat is wat veer in Valkenberg nodig hebben. Veel jong baby's. Altijd en overal. Voor gewoon een relatie zijn ontwikkelen die leuterkluppertjes moet voor ieder gas geven. Maar er zijn nu die beweren dat Dennis denkt dat baby's aan de boom groeien. Dennis vraagt maar eens aan grootvorst Felix wie dat allemaal ineen zit. En die kan zich ook zeggen dat onkruidverdelger geen voorbehoedmiddel is. Ja Dennis, als de wets wie het niet moet, dan wil het niet zeggen dat de waalwets wie het wel moet. Dan is het troostig. Ons college weet het eind nog het ander. 4 kappen voor het feest begonnen is. Dennis, du bent niet alleen een richtige Valkenbergse jong, maar dik bent, zo gaat met het masker in die hand, geboren en opgegroeid. Met een elske in de hand. Dennis, in 10 jaar wordt er geen slager. Nog een hand besteedt toen niet meer. Die moesten juist wie de leuterkluppertjes de luiers gaan wassen. Veer willen die actie. Leef nu, kalt het voort. Het trekt morgen door gans Valkenberg rond. Een unieke kans. We willen zien actie Boer zoekt vrouw. Van harte ondersteunen. En wel met het leedje van Bertie Jennekes uit 1963. Een beetje leefde, een beetje seks. Ik hoop dat mijn keer, Camille en die gaan iedereen ook de oren goed willen spitsen. Vier vingen het chic, dat 2 Valkenbergse knullen en ook nog eens richtige vleug, niet alleen als carnavalsvleug. Voor gewoon in het schoonste en het grootste feest dat we in onze regio hebben. Het feest van de verbongenheid, onze vastenavond. En met u valt niet te sollen. Uw motto is, al bist de dokter, al bist de boer, vieren vastenavond tot het vleuge uur. Altijd en overal. Nou, dat heb ik geweten. Bij ons garage wordt geen sletingsuur. Wie opsting, wordt geen kallen of je geen slapen. Maar wie er nog is, voor u leeft u, Dennis en Jeroen, Gert,
en een druim in vervulling. En dat meen ik echt. Als je met ieder prins, ik zie het daar aan Patrick ook, als je met ieder prins daarna kalt, dan rollen die tranen in de ogen. Dat ze de morgens vuur gaan in het feest der feesten, maar ook dat ze in het verpleegkliniekums en bij u die helemaal opvleuren als dichters is. Dat ze dat mogen betekenen, dat ze dat mogen zien, dat ze eindelijk immers met elkaar mogen zien. Ik zou zeggen, en dat is het chicste liedje wat ik van Frans Kronenberg ken, laten we dat samen zingen en dan heb ik geen keus meer, dan gaat de sleutel hier de deur. Eenmaal prins te zijn. Als vader een geweldige eer, een zoon, en eigenlijk iemand die er heel dik bij is, want hij is dik bij ons op vakantie geweest in Italië, de sleutel te overhandigen. Ik moet zeggen, we hebben dat toen altijd heel voorzichtig aangepakt, nooit te woord gegrepen, voorzien met een minister begonnen en daarna zijn 2 prinsen gevonden. Jeroen en Dennis. Uiteraard, lief vastovervrucht, geef het woord over aan onze regerende stadprins van Valkenberg, Jeroen de Eerste. Proost, proost. Als je dan met gaat beginnen. Eerste lezing. Ja, dus ik moet een brood maken. Ik heb hem. Ik ben net zo goed voorbereid als het college. Jongens, ik vind hem wel frappant. Ik kreeg dan hier de sleutel van de stad. Maar eens kijken wat ik daar moet voor me doen. Dennis en ik zijn al de hele tijd bezig, voorbereidingen. Terwijl er gewoon de ganse jaar bij ons in het voorpartiek ligt, kan hem gewoon pakken. Maar het heeft toch wel meer voet en aarde gehad dat we hem hier zouden kunnen krijgen. Hij heeft het al even genoemd, maar hij kan er weer lekker overheen, zoals elke politicus deed. Er waren namelijk het strubbelingen van tevoren. Want in eerste instantie de optocht ging niet door, een gulbrug werd gesloopt. Van alles ging er allemaal gebeuren. Ik ken het hier allemaal wel opnemen en nemen, maar dat wordt een beetje saai. Gelukkig hebben we het Valkenberg Nieuwskanaal. Dat is richtige tv. We gaan er nu nog een stukje kijken. Welkom bij deze extra VNK nieuwsuitzending van zondag 19 februari 2012. Een paar minuten geleden is het er dan toch van gekomen. Stadsprins Jeroen de Eerste en zijn minister Dennis hebben de stadssleutel van Valkenberg overhandigd gekregen. Zo wie er de laatste weken gemerkt hebt, is er nog gans water door de geul moeten gaan om de burgemeester zo wie te krijgen om de macht over te dragen aan zijn zoon. We willen u graag een kort overzicht geven van de laatste weken. Dat komt nu. De burgemeester heeft 3 weken voor de vastenavond
aangekondigd vanwege de grote en eigenlijk strenge vorst in het Valkenbergse toch met de centrumplannen eerder te beginnen. Dit omdat er anders vertragingen zouden zijn in de centrumplannen, zo zegt er. Daarom zijn we weer naar het gemeentehuis gegaan om toch voor commentaar te vragen, omdat ja, dit natuurlijk niet kan in het Valkenbergse. Daar gaan we van nu naar kijken. We zijn hier voor VNK Nuts in het gemeentehuis om de burgemeester te vragen waarom de eigenlijk de vastenavond niet zou mogen doorgaan. We willen graag het commentaar van hem hebben. Dus daarom vragen van u of we contact met hem zouden hebben. Mogen we de burgemeester spreken? Ik ga het proberen voor een ogenblikje. Goedemorgen, gemeente Valkenburg. Goedemorgen. Momentje. Goedemorgen, burgemeester, met Marjan. Nee, ik wil je even sturen. Nee, jij het echt niet. Maar dat is heel belangrijk. Oké, dankjewel. Geef het door. Helaas, ze wil niet gestoord worden. Ik mag hem niet storen, helaas. Nou, dan gaan we zelf eens even kijken. En dan gaan we eens kijken of er in de kamer aanwezig is. Omdat ook de wethouders zich van al het commentaar onthielden, wordt het protest in Valkenberg steeds heviger. Zo hevig zelfs dat er een manifestatie wordt georganiseerd in de Polvermolen. We gaan nu kijken naar een aantal beelden. Gigantisch trots op ben. En als sommige organisaties het niet uitdragen, wij zullen het uitdragen. Wij lopen erin voorop en iedereen zal het weten. En ik voel hoe zelfs in deze tijd van crisis medewerkers tot in het toestel aan toe, in de cabine, gemotiveerd zijn om het extra steentje bij te dragen, dan is dat het beste bewijs dat dit niet een eendagsvlieg is, maar dat dit iets is dat door tijden van crisis heen door jullie zal worden beleefd, zal blijven worden beleefd en daarmee ook bij de bevolking het draagvlak overeind zal houden. Voor de vastenavond in Valkenberg. We zullen hopen dat deze protesten effect zullen hebben. En dat Marten zal luisteren naar ons. Hier in de Polvermolen. Ik bedank u. Wie deze nogal onschuldige, vreedzame protesten eigenlijk geen effect bleken te hebben, werden de protesten vanuit Valkenberg steeds heviger. Op internet verschenen zelfs al Al-Qaeda-achtige berichten. We zullen nu een kleine compilatie daarvan laten zien. Hier is dan de nieuwe Al-Aqsa-brigade. Klaar. Heeft u nog wat te zeggen voordat u met uw actie gaat beginnen? We zullen zien wat daar gebeuren gaat, hè? De protesten worden immer heviger en heviger. En er wordt van het gemeentebestuur een reactie verwacht. Alleen bleek deze reactie niet te zijn waar iedereen op gehoopt heeft. De gemeente ging zwaar geschut inzetten om de burgers terug te dringen. Hey Jeroen, Gaddafi.
Ja, ik, maar ik kan niet bellen. Hey, ik kan niet bellen, want de telefoon is Zo, dat is Jeroen. Nadat het gemeentebestuur onder leiding van burgemeester Eurlings zo'n grof geschut ingezet, begon zich Veras eigenlijk af te vragen of dit nu eigenlijk allemaal om die centrumplannen zou draaien. Want Lu, laat voor nu eerlijk zijn, centrumplannen, dat interesseert toch eigenlijk nemesie? Het gaat om de vastelavond. En wie kreeg nu de macht? Precies, zijn zoon. Daar zit natuurlijk het probleem. Er heeft natuurlijk Camille, zijn andere zoon, al voorbij moeten zien streven. En nu kreeg de derde zoon ook nog eens voor 3 dagen de sleutel van de stad. Ik denk dat daar de problemen zitten. En de president van de Militerfile, de heer Peters, houdt dat ook het idee. En is toen gewoon onderhandelen. Om dit toch tot een groot einde te brengen. Beste Lu, de onderhandelingen hebben net plaatsgevonden. Om de resultaten van deze onderhandelingen met u te delen, hebben we in de studio uitgenodigd de heer Peters, president van CS Militerfile 1879. We zullen er nu nog een kijken. Welkom meneer Peters. En we meteen met de belangrijkste vraag te beginnen. Wat wordt nu het probleem waarom de vastelavond niet door zou kunnen gaan? Wie heeft dat nu zo weit kunnen komen? Dat wordt mijn vraag ook aan de burgemeester. Het vermoeden wat deze zender al houdt, bleek te kloppen. Het feit dat er toen eens niks te zeggen had en de macht voor 3 dagen moet overdragen aan zijn zoon, zoals prins Jeroen dat ook geproclameerd had, was net een brug te ver. Tijdens de onderhandelingen werd hij ook dan erg emotioneel. Na deze confronterend gesprek heeft de burgemeester toegegeven dat die consternatie het niet waard was. En alles uit de hand was gelopen. De centrumplannen zullen na de vastelavond worden hervat. En om zijn gezichtsverlies te beperken, werd natuurlijk als regel opgegeven: de vorst zit in de grond. Ja. Nou, de burgemeester heeft ondertussen al de Staatstv, TV Valkenberg, de opdracht gegeven een persbericht op internet te plaatsen. We zullen u een aantal beelden hiervan laten zien. Meneer Peters, nu de burgemeester toch besloten heeft om de vastelavond door te laten gaan, dan zullen prins Jeroen en minister Dennis zich zeker ook nog een reactie op hebben gegeven. Maar zeker, prins Jeroen en minister Dennis zijn zeer verheugd dat de sleutel en hiermee de macht wordt overgedragen. Wanneer ze zondag de sleutel krijgen, zullen ze als een goed makertje ook een steentje willen bijdragen en daarmee een nieuwe traditie willen opstarten. Nou, meneer Peters, ik wil u hartelijk danken voor de heldere uitleg. En alle kijkers toes, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. We hebben ook zo hard gewerkt als het gemeentebestuur, dus ons cadeau is niet gans af. Vrijdag is het pas echt af, maar we hebben wel een proefexemplaar. Mogen ik mijn pap naar voren halen? Vind je het toch geweldig dat we toch de sleutel hebben gekregen, ondanks alles? En daarom wil ik dit aanbieden. En hopelijk hiermee een traditie gewoon voort beginnen eigenlijk. En dat we dat elk jaar mogen gaan doen. Ik weet namelijk in bepaalde plaatsen dit altijd. Ja, fijn, dank je. Openmaken. Goed pakken. Goed pakken. Wat is dat? Ja. Kijk eens aan. Dat is een basaltsteen. En ze willen in de eeuwigheid gekend worden, want het is het duurzaamste materiaal wat er bestaat. En vanaf nu krijgt ieder prins, niet alleen een portret in de grot, maar ook een inscriptie
in ons voetenveegwerk. En zo regelen ze dat, bovenblok zetten. Maar ja, ik heb nog niet gezegd van welke kant naar boven gaat. En minister Dennis, we gaan nu 3 dagen over Valkenwerk. En inderdaad, hoe ze op de bokzakjes de bok voeren. We reiken ook elk jaar een bokkenbeeldje uit aan een persoon die zich erg verdienstelijk heeft gemaakt voor de Barcelavond. Zo ga je hier naar voren willen hebben, meester Plume. Nu wil ik wel eens gewoon kijken, wij hier in dit huis, waar het presteert. Geheim voor iedereen. Wij krijgen dit jaar de bok. Laudatio. Bij de toekenning van de uitreiking van de bok 2012. Allemaal zeer geëerde carnavalsvierders dus, auditorium carnavalisti saluten. Namens de oudste carnavalsociëteit van ons vaderland, de Meerlutfile 1879, vult mich hier de grote eer te beurt, u leefvaste lovensvierders, allemaal bijeen op deze edelachtbare plaats van grote wiesheid en bestuursbekwaamheid te proclameren dat verneumde jubilerende sociëteit op woensdag de 11 januari 2012 unaniemheid besloten dit naar ere en dankteken in carnavalseizoen 2012 toe te kennen en daarmee uit te lopen de bokscheter 2012. Eens tijd hier in dit huis heel erg verdiend, want ik zal het dadelijk vertellen ook waarom. De zeer nobele en hooggeachte vrouwen Annemie Franken. Annemie, kom eens nader meisje, kom eens piepig staan. Tel de beinetjes eens op en laten zien wij hier waar gaat presteren. Wat kunt nog, burgemeester, dat vertel ik u kwaad. Hooggeachte promovenda, deze bok hebt gij niet alleen verdiend door al uw zorg voor het representatief gemeentelijk gebeuren, nee, nog veel meer door de wijze waarop gij dit alles naar uw hand weet te zetten. Naar uw hand te zetten met een optrop. Op een zie, hier kunt uw Annemie. Gij ziet wel behoorlijk nieuwsgierig. Maar u verstraalt dat allemaal met een charmante passie en een energie. Wie drukker gij het hebt, des te actiever gij werd. Dat gaat niet zo gewoon. Dat bestaat voor u niet. Ook niet als het gaat om het verkleien van wethouders voor de sleuteluurverdrag, zogar in de mommen van zangers en zangeressen. Ja, Annemie, dien wil is dan wet. En men heeft hier in dit stadhuis heel goed met haar te stellen. Zeker wie ze nu onder een heutje speelt met Astrid van de communicatie. Wat heeft ze van een zekere Berlusconi afgekeken, geloof ik.
die ook besliste wat in de gezet moest komen. Ze is de laatste weken gans uit het huisje, want ze wist voor het eerst van haar leven niet wij in dit huis gedecoreerd zou worden en wij hier in een box zou krijgen uitgereikt. Onder het motto, als we gaan doen voor het goed, hou ze de vlaas al afbesteld. Dat heeft een opperbond nog juist kunnen verhuien. Ons Annemie heeft gans menselijk toch ook een Achilleshak. Ze steekt niet geren in het middelpunt en het is een snoegeluk om dat warm met haar verder te krijgen. Daarom, ze is het dansmamzelke van het college, nu de dok kreeg uitgereikt. Dat heeft ze dus op deze manier over zichzelf afgeroepen. Namens de ganse carnavalsociëteit de Mille te Vielen, haar stadsprins Jeroen de Eerste, minister Dennis, de opperbok, de Raad van Elf, de jeugdcarnaval met jeugdprins Pim de Eerste en minister Jordi, de oudprinsen en minister Sociëteit, alle vaste lovensvriendinnen en vrienden hier present en de Groot Valkenbergse en de Geurgemeenschap of de oorts hier wel gedecoreerd of niet gedecoreerd zijn geworden met behulp van dit meisje. Weer wensje u mevrouw Annemie Franke van ganse harte proficiat en nog veelmaals bedankt voor de trouwe inzet. Alle levensgeluk voor u en al wat uw leven is. Valkenberg aan de Geur, vasteloven zondag 19 februari bij de sleuteloverdracht op het gemeentehuis, wat voor mij nog immer heet, Dersaborg. De president, Joep en ik als hoofdschrijver hebben dit zo samen bedisseld. Proficiat. Nou, nog een applaus voor Annemie. Die brief die zorgt dat hier de zaak wel open blijft en blijft marcheren. Succes meisje. Hold Annemie, hier blijven. Lieflijk, ik ben helemaal overrompeld en ik weet nog niet wat ik moet zeggen. Alleen dat ik het ontzettend leuk vind en inderdaad, zo gelijk is dan niet geren in de belangstelling en ik zorg gewoon geren voor alles. Nou, en dat is eigenlijk mijn leven heel het gemeentehuis. Bedankt allemaal. Maar ook die oes immer begeleiden met de sleuteloverdracht is natuurlijk oes Schutterie van Valkenberg. Al 3 keer 11 jaar plus 5 doen ze met hier naar de sleuteloverdracht. Ik zou graag het vaan van de Schutterie hier naar voren willen hebben. De hoeswaller van Stadsprins Jeroen de Eerste voor het vaan van de Schutterie. Ben je op de file, sorry?
En onze chutterie zal ons dadelijk weer begeleiden. Even kijken. Ach, het sneakboeten. Oei, moet de pastoor bellen. Die worsten hebben ook niet geholpen. Chutterie zal ons dadelijk weer begeleiden naar de bok. Ondanks het geweldige weer wat we hebben, kijk maar naar buiten, gaan we toch die bok voeren. En onze prins wil nog een paar decoraties overhandigen. En als eerste, en ik geef heel graag de microfoon over aan zijn broer, prins Jeroen de Eerste. Ja, Camille, gisteren zag ze nog, ik wil niet in de picture staan. Dan houden ze gewoon bij meer receptie moeten zijn, verdomme. Dan hebben ze hem al gekregen en hoe moest ze naar voren komen? Kom maar. Vindt er hem dan toch? Oh, dat ben ik goed. Ik ben zeer vergevingsgezind. Uiteraard de hoesorder van Meer de Filosofie. En Camille blijft ook even staan. Want Camille is toch wel het zijn hart verpand aan het Valkenbergse. Dat heb ik gezegd, ik ben veel onderweg, dat klopt ook, dat is toch veel onderweg. Ze probeert elk weekend in het Valkenberg te zijn om die sfeer van Valkenberg te proeven. Want daarboven bij die Hollanders, wat die een paar toen straks zag van mij, weet ze wel, dat komt nog goed meneer Eurlings, dat regelen we straks nog even. En wat ik zeggen wou, doe heb zijn hart verpand aan het Valkenbergse en vanavond gaat ze weer terug. Vannacht. Vertel ze dat nu zelf maar. Ik geef u heel graag even de microfoon. Oh joh, nou ja zeker. Ik ben niet maar zo goed dat dit kan, dit publiek. Maar ik wil alleen maar zeggen wie fantastisch is om hier bij te zijn. En wie fantastisch het is voor mij een minder prominent onderdeel van u te zijn. Want dat maakt het alleen nog maar veel gezelliger. En ik wil alleen ook maar zeggen, Dennis en Jeroen, wie gruitjig op ik ben. Wie gruitjig op mijn broer ben. Dat hij prins mag zijn van die fantastische militofiel. Ik ben slechts een oud-minister. Ik heb dit nooit mogen bereiken. Ik ben gruitjig op dat ik in de broer mag zijn. Hey, een hele fijne vastelavond en de gallenij. Leef Lu Allah! Dankjewel Camille. Op carnavalsmaandag trekt de grote optocht door Valkenberg. En altijd zijn er 3 dezelfde gezichten aanwezig. Ze zijn oud brandweerman, maar altijd wel bij de vastelavond betrokken. Al 2 keer 11 jaar hebben ze al gehad. Ze zijn op de weg naar 3 keer 11 jaar, want ze hebben toegezegd om altijd ons te blijven ondersteunen. De vastelavond in Valkenberg. En ik wil graag die 3 oud brandweermannen hier naar voren hebben. Nico van Laarschot, Jan Simon en Hai Paulsen. Dus dankjewel natuurlijk de hoesorder van Prins Jeroen en minister Dennis voor u. Nico maar. Zet even niet. Meer de filosofie. Dan naar de kleinste van het draaikenscène. Onze Jan. Meer de filosofie. En ook geen onbekende, onze Hai. Meer de filosofie. Salut. Het weer is me Lex. Als dankjewel. Dat is de Leuterclub dus geweldig ondersteund heb. Vandaag een college van BMW ondersteund heb. Uiteraard als dankjewel de hoesorder van onze stadprins Jeroen de Eerste en minister Dennis Verdiek. Meer de filosofie. En blijven doen. De meeste van Eugie, die kennen mij misschien nog niet. En ik heb mij eigenlijk het eerste, en dat doe ik altijd, met het eerste voorstellen waar ik ben. En dan doe ik dat als volgt zo. Dan zeg ik gewoon, ik ben een hele goede jong, met een hartstikke vergoud. Ik drink niet en ik rook ook niet, dat schat waar ik niet van houd. Ik heb een kolf en gedinnen, een varkensje en een pauw. Maar wat ik wil, en wat ik wil, dat is een flinke vrouw. Maar
nou Germ, ik heb geen kans. Ik ben een jongske zonder kans. Ik hou van meisjes, maar ik kreeg geen met. Ik liep te grienen, 's nachts in mijn bed. Geen magere en geen ronen, geen zwarte en geen blonde. En nou geen met vinylonbeen. Oh nee, oh nee. Ah! Kijk, dat zijn carnavalisten, nee. Leef nu, Griegnet, ga door. Er is Emes in ons midden. Ze hebben eigenlijk al gaat van 11 keer voor mij gezongen op de donderdag. Gisteren, ja eigenlijk was het vandaag eigenlijk hè, hebben we ook gezongen in Brasserie Amerika, voor Marjan Amerika. Maar nu gaan we zingen voor Jos Paulsen. Kom, er zijn eigenlijk heel veel jarigen deze carnaval, vastenavond, sorry. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim. Burgemeester, de geef Wat zag ze dan, Juus? Ik zeg burgemeester, geef het tegen. De burgemeester is niet jarig. Geef op! Ah, dat bedoel ik. Een randje met Jos. Voorzitter van de optochtjury. Geef dat man eens een applaus. 50 jaar, kunt u zich voorstellen. Niet gewoon jurylid, voorzitter van de optochtjury. Als blijk van de erkenning hebben we natuurlijk het toepasselijks laten ontwerpen voor dich. Voor 50 jaar voorzitterschap. En dat werd hij aangeboden door de Vastelavondsociëteit, de Middel File 1879. Als blijvende herinnering, er steeds op 50 jaar voorzitter optochtjury, aangeboden door CS de Middel File 1879. En ik heb begrepen, Lou, u neemt geen afscheid van de Vastelavond, dat beslist niet. Alleen, u geeft zijn taak overdragen aan een mens wat ook veel verstand van Vastelavond heeft. Giel de hamer te overhandigen voor nieuwe voorzitter van de optochtjury. Ja, ik kom, even aan. Dat doe ik met alle vertrouwen. Ik bedank u allemaal voor al dat chance wat ik in die 50 jaar heb ervaren. Ik heb de Valkenbergse optocht vanuit de 50er jaren tot nu toe met mogen jureren. Het hebben nummer alle lu met Gerrit gedaan. Dat was in het begin heel lastig, want dan houden we alleen nog maar het Valkenbergse wagens en een miskar uit Sup, die liep achteraan. Het is toch allemaal maar zeik. Maar langzamerhand is het opgebloeid, het gaat heel schoons. Is Sup een van de schoonste onderdelen van onze optocht. Berg ook ieder jaar, Schin op Heuloog, Houten, Brokenbrugge, maar ook nu nog op zien meneer met de bende. En zo hebben we in Valkenberg, en ik heb dat al dikker verteld, op maandag heb ik immer het gevoel, niet aan de geul, maar aan de Rijn te staan. Valkenberg is wat dat betreft een klein kulle geworden. Een prachtige optocht door het metdoen van ieder kerkdorp. En daarom vind ik deze gemeenschap, deze Groot-Valkenbergse gemeenschap, de moeite waard zaak om de oogten op toch goed in de gaten te blijven houden. Vier zijn we dus twee
niet alleen een beetje familievenijn, maar we zijn de afgelopen 17 jaar erg goed naar een toegegroeid. Omdat voor u dit jaar een prachtige dictionaire van het Valkenbergsblad, wat al heel schoon voor u verschenen is. We hebben nog een paar puntjes die we nog op de O willen zetten als het een moet zijn. Maar daar komt we later op terug. Maar daarom ook dit wetende, daarom zeg ik, durper zit op uw hoede, want vergeet de puntjes op de A en de O, of een U worden moet zijn, dat zal ja toch wel door de loep bekijken. Jacques, ik wens je alle succes. Ik bedank Gans Valkenberg, Groot Valkenberg, voor al die schoon jaren. En ik hoop dat Valkenberg op deze manier, wat voor ook vanmorgen hier weer proeven, en een voorbeeldige vastenavond hield, waar de chariteit op de eerste plaats staat en waar we de lui bewijzen dat Valkenberg geen vastenavond viert met het soepen, maar met echt het goed vriendschap, samenzin, een schoon feesten van te maken die bestoren zag het gans jaar door. Dank. Uiteraard de microfoon even over aan zijn opvolger Jacques Tressen. Ja, het zal een minpunt weer voor de optocht dit jaar. Want ik ken zelf met me met gewoon. Ik ben 5 keer 11 jaar. Maar met gewoon, je hebt optochtervaring, heb ik een Seinzelganger of met een trio of met een geurklank, dat wel misschien zwaar. Waarom heb ik dit keer gedaan? Ik woon op hoes nummer 11. Ik heb de carnavalistische leeftijd van 6 keer 11 bereikt. Wat nog? Oh, en ik word de enigste, althans in die 3 dagen, de enigste integere, betrouwbare mens van Valkenberg. Als oude blauwe of zo gaat misschien. Nou goed, mocht het zin, ik heb speciaal dit jaar aangetrokken met depentasje, dat is voor de steekpenningen. En de andere kant doet er de namen in, dus ik wil niet weten van, als er gaat de steekpenningen hebt, kunnen we een die tas doen. Geen naam erbij, vullen voor de opa's in. We gaan eraan, ik zal oprecht en door eer en geweten lezen alle deelnummers in een paardencategorie, zodat iedereen de eerste prijs kreeg. Dus dan willen dat nu wel vast. Ik zal mijn best doen. We hebben nog 2 minuten en Jeroen heeft nog het in petto. In petto. Het snijdt niet meer, dus ik zal het kort houden. Want er zijn vanavond nog een beetje droog dadelijk met het bokveuren. Maar ik wil eigenlijk nog 2 lui. Ik wil het graag nog decoreren en ik zal het heel kort houden. Want ik weet dat de aandachtsboog al een beetje aan het afnemen is. Als eerste wil ik Peter aan de veur hebben. Ja. Kom al, dit is het podium op. De vrouw van jeugdprins Pim. Ik bedoel dus de man. Vrouw van Boy. Boy, de maakt ze me ook helemaal in de war met dat kostuum. En daarna wil ik nog 1 kleintje decoreren. Dus je weet het van niks, dus dat is altijd het beste. Mirjam Hamers. De zus van Ellen, mijn vriendin. En de horenspunt.
Dat mag hangen. Ik heb er gewoon aan die weg. De heun. En dan erop zetten. Dat is ook wel handig, een goed ding. Daar is de bok in gebroken. Dat is het. Hey! Twee seconden. We zullen er samen een geweldig feest van maken. Maar volgens mij hebben we het gisteren en eergisteren en de veel ouder gedaan. Want nu is het echt begonnen. Jongens, geniet ervan. 3 maanden vanavond Valkenberg. Hallo!